Ja, Leef. Dan denk ik meteen aan mijn nieuwe single. Ja, hij is nu een, wat zal het zijn, een maandje uit. En hij doet het hartstikke leuk en goed. Ja. De zoon zijn van. Ja, ik ben, weet je, iedereen is een zoon van. En ik, mijn vader zong toevallig. En hij bleek het goed te kunnen. Dus, en ja, ik ben natuurlijk ontzettend trots dat ik zijn zoon ben. Alleen, ja, het is natuurlijk allemaal wel meer dan dat. Ja, iedereen heeft zijn eigen persoonlijkheid. En we hopen gewoon de laatste tijd dat meer te laten zien aan de mensen. Maar ik denk net zoals voor elke zoon, mijn vader is mijn held. En bij anderen hoop ik dat het ook zo is, ja. Betekent dat voor jou dat je dubbel je best moet doen om je te bewijzen? Of wordt het juist makkelijker? Heel veel mensen denken dat het makkelijker is. Ik heb dat zelf ook gedacht. Maar ja, dat is het niet. Nee. Weet je, ook omdat je de naamdrager bent. En mijn vader heeft gewoon ontzettend veel moois nagelaten. En ik ben blij dat ik het mag doen. Alleen je moet wel extra hard vechten. En je wordt altijd vergeleken. En al laat je een scheet, dan liet mijn vader een mooiere scheet. Weet je wel. En dus je moet altijd wel een soort van boksen. En de laatste tijd gaat dat beter. En je mensen gaan zien dat je zelf ook iets kan. En dat helpt wel mee. Ja.